Nu. Zie mij zoals ik ben. Rouwend om wat is geweest. Klaar om de toekomst met beide handen vast te grijpen. Stilstaand bij het verleden. Al het voorafgegane. Erend en erkennend. Ik ben. Hier sta ik voor. Zie mij nu in al mijn glorie. Voor al degenen die voor mij zijn gegaan. Voor al degenen die na mij komen zullen. Stilstaan bij de gunsten die zijn gegeven. De vechters. De strijders voor een beter leven. Daar waar velen gesneuveld zijn. Niet voldeden. Alles in perfectie. Wat is dit dan eigenlijk? Is de mens niet perfect in imperfecties? Voortreffelijk in eigen manieren? De mooiste lach ter wereld. Vrolijk zijn zonder enkele reden. Soldaten die overleven zouden, ondanks alle tegenslagen. Die genoten van het leven, zien de kleuren blauw en groen intenser. Nu zien we de wereld op een andere manier. Zijn we vrije denkers, genieters van het leven. Degenen voor ons hadden zoveel overwonnen, waarin wij allen nog zegen vieren. Dansend waren de sterren in hun gezelschap. Gaven en geven nog steeds het leven zin op een andere wijze. Herdenk hen die ons bevrijd hebben, die ons recht van bestaan hebben vermeesterd, ons meester van eigen leven hebben gemaakt. Is herdenking genoeg? Als zij geen naam hebben meer? Hoe doen we dat? Met de verlorenen. De vergetenen. Slechts enkele die het nog na kunnen vertellen. Doe het toch maar. Herdenk hen die er niet meer zijn. Met naam. Zonder naam. Behoed hen van een tweede dood. Doe het toch maar, voor de overlevenden, degenen die de pijn en tranen van toen nog delen. Dat vrijheid te laat gekomen was voor familieleden. Doe het toch maar, hou hen met herdenking in leven. Vier dat ze er geweest zijn, eraan toededen. Zonder hen, niet de vrijheid zoals we haar nu kennen. Doe het toch maar. Stilstaan voor het herdenken.